Ja, het klonk van muziek. En degene die al meer dan 30 jaar met heel veel passie met muziek bezig is mijn volgende gast. Of ja, allebei mijn gasten zijn natuurlijk ontzettend druk met muziek bezig. Maar meer dan 30 jaar gepassioneerd bezig zijn. En dan eigenlijk per ongeluk, via het boeken van een internetsite, kwam er eigenlijk Radio de Koempel uit. Dan heb ik de van Harry Lemaire. Welkom. Dankjewel. Een mooie samenwerking met heel veel verschillende Limburgse DJ's. Onder andere DJ Lei. Lei, we gaan het straks over jou hebben, maar eerst Harry. Ik ben eigenlijk wel heel nieuwsgierig, want je zit al meer dan 30 jaar in het vak. Wie is het eigenlijk allemaal begonnen? Als je het vak wil noemen, ja. Zeker is het een vak. Ja, wie is het allemaal begonnen? Zoals de meesten in deze hobby is het toch vroeger begonnen in de piraterij. De piraterij, eigenlijk wat niet mocht. Dat mocht inderdaad niet. En als ze eraan gaan beginnen, moesten ze ook weten wat ze aan gaan beginnen. En als het ooit een keer fout gaat, moesten ze dat ook incalculeren natuurlijk. Maar is het dan een keer fout gegaan? En dat is een keer fout gegaan, ja. Toen waren we ook meteen... ja. Goed fout, zo wie het werkt. Ja, vertel dan eens over dan. Ja, na zoveel jaren ging het een keer fout. Tijdens de uitzending komen de heren op bezoek. En toen was het afgelopen met de hobby. De heren, de politie viel binnen? De politie. Ik zag ze van voren komen. Stapten ze uit de politiebus. Ik hoor me nog tegen de vrouwen zeggen van Gerda, daar komen ze. En ik word nog niet uitgekald of ze komen achterom al naar binnen toe. En toen was het over en uit. Had je dit verwacht of had je ze gezegd? Nee, het wordt toch wel onverwachts. Het is altijd onverwachts natuurlijk. Nou, kan ik me voorstellen dat ze inderdaad acuut moest stoppen met de piraterij. Maar hing er ook een boete aan vast? Een behoorlijke boete. Ik was een van de zwaarst gestrafte piraten, mag ik rustig zeggen toen in de tijd. Waarom, weet ik nu nog niet. Mag ik vragen wie veel? 1000 gulden. 1000 gulden. En wie lang? De gulden toen nog, ja. Wie lang geleden spreken we dan? Oh wee. Dat is toch wel een jaar of 25, denk ik, zoiets. Dat is inderdaad veel geld, hè, voor den tijd. Ja, en dat is ook nog eens alle apparatuur kwijt natuurlijk. Maar nogmaals, ze wist dat het niet mocht. Dat moest ze ook niet moeilijk doen als ze nooit een keer fout gaat natuurlijk. Ik denk dat dit een moment is wat je ook nooit meer zal vergeten. Maar er zijn ook hele mooie momenten natuurlijk, waar je aan terugdenkt in al die jaren. Ja, daar wordt je een heel teerpunt aan. De actie bedoelt je natuurlijk van het gehandicapte meisje Yosra. Ja. Vertel er eens over. Ja, Yosra, dat was een meisje uit Tunesië. Dat was zwaar gehandicapt. Dat kwam toevallig in aanraking met lui uit Weert. En de moeder van dat meisje, dat was helemaal in paniek. Want in Tunesië kon het meisje niet geholpen meer worden. En de moeder heeft toen gevraagd aan die lui in Weert of ze niet eens in Holland wou kijken of daar niks aan te doen was. En dat hebben ze inderdaad gedaan. En toen hebben ze het meisje laten overkomen voor hier geopereerd te worden. Maar daar was natuurlijk heel veel geld voor nodig. Hoeveel geld wordt dan nodig voor de operatie? Ik zou het 25.000 nodig. Maar dat is, sorry als ik... Ja, dat is veel geld. Dat was in ieder geval heel veel geld. Toen las ik ook een artikel in de gezet dat die ouders in de problemen zaten dat er geld moest komen voor dat meisje. En toen heb ik tegen mijn zoon Arno gezegd, we hebben toch vakantie, laten ze eens proberen geld bijeen te verzamelen. Doen we ook eens het goede de piraterie. Nou, en daar zijn we dus mee begonnen en we hebben een bedrag ongeveer van 7000 gulden bijeengehaald. En het meisje kon dus geopereerd worden. Helaas is het nog een paar jaar toch helaas overleden, maar het leven is toch nog het kunnen rekken door die actie. Dat was wel een hele mooie bijdrage van u. Ja. Ik ben blij dat je toen de inval niet gehad hebt. Ze hebben het geweten. Toch? Dat ik ermee bezig was, maar omdat het voor een goed doel was, hebben ze wie weet je dat zo dan? gedaan. Ja, via. Ja? Oh, nou, dan als ik door was gegaan en ik was eigenwijs gegaan, dan wordt het absoluut weer fout gegaan. Ja. Oké. Nou ja, na al die jaren piraterij is het nu dan per ongeluk tot een mooi radiostation gekomen. Radio de Koempel. Ja, het is altijd, ook in de piraterie heb ik altijd gezegd, ik wil eigenlijk meer als piraat zijn. Ik wil eigenlijk meer als pleitjes rijden. Ik heb naar de piraterie in België gezeten bij diverse omroepen. En toen kwam het internet gebeuren. En toen heb ik ook bij andere internetstations gedraaid, gewoon als DJ. Maar ja, dat was wel altijd schet. Ik ben ook een heel eigenwijs manneke nog. Is dat zo? Ik meen maar dat ik het veel beter ken. En dat moet ik dan nu ook maar bewijzen, vind ik. Dus we zijn nu op een zege begonnen onder de naam Radio de Koempel. Oké, Radio de Koempel. Ja, dat, ga zeggen, ik ben een eigenwijze man, maar je hebt toch een hele mooie samenwerking met verschillende Limburgse DJ's. Ja, dat moest ze hebben, ja. Onder andere DJ Lei, welkom. Lei, hoe ben jij inderdaad bij Harry terechtgekomen? Nou, dat ging via een collega. Vroeger, een paar jaar geleden, heb ik daar samen mee gedraaid bij een ander station. En die is daar ook gestopt, net als ik. En die is bij Harry begonnen. Maar
Ja, we stonden nog samen op MSN. En op een gegeven moment tikte hij me aan en zei hij van... Luister, ik ben bij een leuk station aan het draaien. En ja, toen noemde hij dus de Koempel. Ja, Daar heb ik contact opgenomen. En, ja, leuk. zo is het begonnen. Is het nou zo'n eigenwijze man dan? Dat wil ik dan wel weten. Ja, ik weet eigenlijk niet. Zoveel zie ik hem niet. Oké. De Koempel, nou, het zegt toch de tijd van de mijnen, hè? Hebben jullie daar een binding mee? Nee, meer als ik, denk ik. Heb jij iets met de mijnenlei? Ja, ik heb ondergronds gewerkt. Niet erg lang, Heb gelukkig. jij zelf? Ja, 1 jaar en 3 dagen geloof ik. Oké. En dat is eigenlijk 1 jaar en 2 dagen te veel. 1 dag is genoeg. Dan Is heb je dat gezien zo? hoe het onderuit ziet, hoe het werkt. En, nee, dat is... Wat was daar zo verschrikkelijk aan? Nou, eerst is ja, het begint natuurlijk met je vader. Mijn vader is op 58-jarige leeftijd overleden. Stoflongen. En dat heeft hij dus ook aan de koel te danken. Ja. Dus het is ja, eigenlijk al die mooie verhaaltjes over de koel. En toch ging, Die jij kloppen als, niet. toch ging jij als zo naar beneden? Gedwongen. Gedwongen, oké. Ja, dat was mijn vader. Hè. Maar dat was bij veel medewerkers volgens mij. Die zagen maar 1 ding en dat was ondergronds. Maar als ik jou zo hoor, heb je toch wel een verschrikkelijke tijd daar gehad. Ik wel. Is dat dan niet ontzettend dubbel, dat je daar nu als Radio de Koempel dan Nee, gaat eigenlijk werken? niet. Nee, dat vind Nee? ik niet. Dus, als je de liedjes hoort, vooral die van Carbon, zoals het Zwarte Lok. Nou, daar zingen ze dus gewoon echt de waarheid Nou, in. we willen het dus horen. We gaan eens even luisteren naar Koempelliedjes. Koempelschijn. Ja, dat is de verkeerde. Kumpelschein, Kumpelschein, werklos sind du den gute Stärke hängen. Kumpelschein. Wat doet dit dan met jou als je dit zo hoort? Kippenvel. Ja, jij hebt kippenvel? Nou, Ja, ja, je denkt natuurlijk wel terug aan die tijd. Ja. Hoewel heb ik daar niet lang ondergronds gezeten, maar het is iets wat altijd bijblijft. want wat is het doel eigenlijk van deze Radio de Koempel? Is dat ook echt voor mensen van toen ook erbij te betrekken? Nou, dat zal moeilijk worden natuurlijk, maar het is eigenlijk opgedragen aan de mijnwerkers van vroeger. Ja. Dat toch altijd een beetje in herinnering blijft. De mijnwerkers. Maar worden er dan alleen maar Koempelliedjes gedraaid? Nee, daar ben je gauw uitgedraaid natuurlijk. Oké. We proberen ze zoveel mogelijk te draaien. Maar ja, zo gek veel zijn er nou ook weer niet. Dus Carbon, wat je net hoorde, die hebben 2 cd's uitgebracht. En Benny Nijman maakt ook een heel mooi Oh, nummer. schitterend. Nou, daar wil ik ook eens even naar luisteren. Schitterend. Ons huis stond in een rij, precies dezelfde ramen en allemaal dezelfde straten. En kwam een vader thuis met zwart omrande ogen, dan viel die in een stoel gebroken. We waren toen niet rijk, maar zeker ook niet arm, dankzij pa zijn sterke armen. In die donkere mijn, heel diep ondergronds, verdiende hij zijn brood voor ons. Het zijn Schitterend. inderdaad ontzettende gevoelige liedjes, Helij. Ja. Maar hoe gaat het nou? Want het is een samenwerking met verschillende DJ's. Hoe moet ik me dat voorstellen? Nou, we hebben allemaal onze uurtjes. Dus 's morgens om 8 uur begint het. Dan is de eerste live. Die draait dan tot 12 uur. En dan wordt er overgeschakeld naar een andere. Dat is allemaal van de huiskamer uit. Of ze hebben ergens boven, slaapkamer op zolder. Ja. Dan zitten ze achter hun computer. En dan om 12 uur schakelen we over naar de volgende. En die draait het tot 4 uur. Dan wordt er weer overgeschakeld. Die draait tot 8 uur. En dan de laatste gaat van 8 uur 's avonds tot 11 uur 's avonds. Oké, maar Harry, want dat wil ik graag weten. Het is internetradio, hè? Dan zijn jullie toch wel beperkt. Zit er een beetje Inderdaad. toekomst in? Ja, als je een radiostation begint, dan moet je altijd een bepaald doel voor ogen hebben. En toen ik Radio de Koempel begon, hebben ze me voor gek verklaard. Ik heb altijd van het begin af aan gezegd, Radio de Koempel is pas geslaagd als we ooit een keer op de kabel mogen uitzenden. En gaat dat ooit gebeuren? Ik hoop het. We hebben een brief gestuurd naar de programmaraad. Helaas helemaal geen antwoord op gekregen. Maar ja, als Harry Lemaire zich ergens aan vastbijt, ze zijn er niet van me af. Goed zo. En volhouden zo. Mannen, heel veel succes met Radio Dank u de wel. Koempel. Ja, dank u wel. En ja, wie weet gaat het nog een keer lukken. Ik hoop het. Fijn dat jullie hier waren.